Nienke Haanburg is een van de 220 leerlingen die het les krijgen op de manege. Ze wordt hier met een speciale lift op haar hinderhopen. Ze had een prototype onder het hinsterrieden. Ik vind het toch wel belangrijk dat ik een beetje met mijn andere houding zit. Dat ik niet de hele dag in de rolstoel zit, zeg maar. Het hinderrieden is heel goed voor de ontspanning van de spieren, voor hun rombalans, voor hun eigen handcoördinatie en ook voor hun ruimtelijk inzicht. Vaak jaren we van de routes dat het meer resultaat opsmiet het hinderrieden dan het fysiotherapie. Hoe kan dat dan? Door de warmte en de beweging die het hinder trooihoudt aan hun lichaam, ontspannen de spieren. En ze moeten natuurlijk door de beweging ook zelf aan hun balans werken, rechtop zitten blijven. En dan werkt dat gewoon volle beter dan een therapie. Ook ouders binnen blij dat haar band te lanen kunnen op de manege. De jongste ben en de volwassenen ik gewoon ontspannen als zij op een hinder zitten. En dat is gewoon geweldig om te zien. En ik ben hier ook hier Roedij en mijn dochter zit gewoon op squalen. En dan zie je die oren ben op dezelfde soort manier genieten dan mijn dochter doet. En dat vind ik mooi.